Al weken verstoort kunstenaar en ecofilosoof Louis Leroy. In de documentaire Jouw Leroy de Tiet uit 2005 volgen Omroep Friesland Leroy bij het ontstaan van zijn levenswerk, de Eco-kathedraal van Mildaam. Hier bracht hij zijn ideeën over de geerwerking tussen mens en natuur in de praktijk. Het is nog lang net al, maar dat wie ik net het doel. Processen, dat is wat het Leroy omgong. Oneindig in tijd en ruimte. Dit begint net. Ik ben net begonnen. Het is 30 jaar, niks. Helemaal niks. Dat heeft Darwin gezegd. Als je dus de mens met zijn leeftijd stelt tegenover de tijd van de natuur, dan is ieder mens... Wij zijn nulwaardes. 100 jaar is niks. 200 jaar is niks. 1000 jaar is niks. Maakt niks uit. Maar het is echt waar dat ik voor mijn gevoel totaal aan de andere kant van de tijd sta. En eigenlijk dat grappige spel van die politiek en de economie, daar lach ik een beetje om. Hè. Oude Simmer tekende in de gemeente Jereveen en de stichting Tijd van Leroy een uniek contract. Het woord verneemde, maar intussen een verzutere project van Leroy onder Kennedy-lenen werd opknapt en krijgt er rondom 100 jaar terug te groeien. Het kistjoen weer als de kroon op het werk van Leroy, die in de jaren 60 bekend was met zijn revolutionaire ideeën over groenverschenning in steden. De Billy Graham van het onkruid, altijd in de clinch met de politiek, met bijnamen als Wilde Tuurman en Dwarpsgek van Mildaam. Maar ik, eredokter en gastdocent aan de universiteit door de hele wereld. En kunstenaar, winnaar van de Oeuvreprijs van het Fonds voor Beeldende Kunsten en drager van de Zilveren Aaier. Maar vooral filosoof, eigenzinnig, dwes, lestig. Zie je deze toren? Die kan je zo bouwen tot 10, 20 meter hoog. Die staat 1000 jaar. Ja, dan kijk maar aan. Dat is gebouwd van 20 wagens materiaal. In 5 maanden gebouwd. Op de millimeter werken we hier. Geen flauwekul. Maar waarom wilt u dit bouwen? Praat ik nou niet over. Weet je wat je moet doen? Ja. De Stichting Tijd heeft dit jaar een boek uitgegeven. Heb ik gelezen. Heb ik je heb niet alle boeken gelezen. Maar dit van dit jaar? ja, het laatste. Het Allerlaatste. ecokathedraal proces. Ja, ja. Dat moet je bliksems goed lezen. Nee, maar daar gaat het niet om. Ik heb het wel gelezen, maar ik ben nu met een televisieprogramma aan de gang. Dat snap ik. Dus wil Waarom ik gewoon... vraag je dan zo'n domme vraag? Omdat je weet dat we ermee doorgaan. Ja. Ja, maar ik ga geen televisiegesprek doen. Nee, oké. Dat doe ik een andere Ja, keer dat doen met we een je. andere keer. Oké, nou, dan gaan we nu lopen we gewoon nog even mee. En ik ga je taxeren op al die boeken. Oké. Nou, kom maar op. Dat eerste boek Ja. is door iemand 9 keer doorgenomen en toen zei hij, nou snap ik waar het om gaat. Ja, maar ik snap het ook niet allemaal. Maar dan gaat Juist daarom. Daar Ga gaat het mee. niet om. Ga mee. We gaan bij het begin beginnen. Ja, precies. Ik vind het leuk dat je tenminste eindelijk zegt dat je er geen bal van snapt. Gaat het met 1 oog? Nee. Nou, kom maar even. Louis Leroy was ben in jontje 24 in Amsterdam. De oorlog brengt het terug in Deventer. Hij studeerde aan de Kunstacademie in Den Haag en krijgt in jontje 49 een baan als tekenleraar op het Jereveen. Dat werkt dochter 30 hier. Ondertussen krijgt er bekendheid vanwege zijn opvatting voor tuin en het inrichten van steden en wijnwieken, die als hier onderkennen die lenen op het veen. Dit is allemaal afval wat anders niet gebruikt werd. Hier liggen dus gootstenen en aanrechten en alles wordt gebouwd. En dit gaat anders de grond in, maar u heeft een trap en die trap die overwoekert helemaal weer. Maar u gaat hier omhoog. Nou loopt u straks boven het verkeer uit. De mens die het net boet in de natuur, de mens is natuur. Wie en is het boodschap van Leroy. En die natuur moet waarom in de stad. Maar net met plantsoenen, gerstroken of tuintjes, dat vergt alleen nog maar kostbaar onderhoud. De natuur kent het zelfs beter. Gaat het goed jongens of niet? Ja, ga mee. Ja? Gaat lekker hoor. Ja, mooi. Dikst er een beetje uit. Het dikste moet er een beetje uit. Dat het net netjes is, hè? Net Oh niet. nee, de middelmaat een beetje. Middelmaat een beetje.
Maar ja, goed, als het maar prettig aandoet. En we zeggen zo groot mogelijk aantal planten uit. En je begeleidt dat ook enigszins met wieden. Waarbij dan het allerbeste zou zijn dat je het wieden niet weghaalt, maar gewoon weer ergens verder neerlegt. Ja. Je verplaatst het gewoon. Ja. Zodra die boel dus tot een sluitende structuur gemaakt is, houdt het zonder meer op. Als u met de natuur werkt, bestaat er geen onkruid. Onkruid is alleen die planten uit de natuur die wij niet hebben binnen. En als u met de natuur, als u ziet hoe brandnetels werken, dus waar maken we ons nou druk over? Brandnetels groeien binnen de tijd van 15 tot 20 jaar allemaal weg. U vindt ook in geen enkel natuurlandschap waar de mens niet in gewerkt heeft, hè, komt u nooit een brandnetel tegen. Daar komt de auto aan. Daar heb je hem. Tijd is alles. Er is nog vriend, nog vijand. Waar geen tijd is, is geen leven. Of laat ik het nog anders zeggen. Tijd is het eindeloze voorwaarde voor de eindeloze continuering van levensprocessen. En omdat ik vind dat het mensenleeftijd een beetje te kort is om allerlei dingen te kunnen bestuderen en ermee bezig te zijn, zei ik op laatst, ja, de enige oplossing is, het moet eindeloos in de tijd gaan lopen. En dan loop je in gelijke tred met de natuur. De bouwkundigen zeggen, we snappen er niks van. Dat staat 30 jaar, zo groot, 2 handjes en hersens. En meer niet. En het is ook nog mooi. Mooi is geen vraag, zie je, daar heb je dan weer. Ja, maar ik vind het wel mooi, dat mag toch? Ja. Als je een proces maakt, is het niet belangrijk of het mooi of lelijk is. Het proces gaat eindeloos door. De natuur gaat eindeloos door, dus Leroy gaat eindeloos door. En dat gaat tot aan 2100, 2000, 3000 doorgaan. De basis van Leroy's filosofie wordt online in zijn eerste tuin wie zijn wenhuis in Oranjewoord. Zijn ideeën passen goed in de tijd en Leroy werd mij terug deze reportage van de vader uit 1971 en zijn succesvolle boek Natuur uitschakelen, natuur inschakelen, de bekendste tuinman van Nederland. Maar ik dan is al duidelijk dat het Leroy om meer dan alleen nog wilde tuinen gaat. Het zou anders, het moet anders. Als u het rapport van Ehrlich neemt, van Anna en Paul Ehrlich, van over wat in Amerika verschenen is en waarin hij zegt dat de overlevingskans van de mens, mits die nu verandert, maar op 2% gesteld mag worden, dan vind ik het noodzakelijk dat er wat anders gebeurt. En dan is voor mij gewoon de conclusie, hier deze geweest, dat ik zeg, de stad heeft altijd willen ontkennen, die verband met de natuur, maar de mens blijft een binding met de natuur. De mens is een natuurlijk wezen. Als je dus een stad gaat bouwen voor een natuurlijk wezen, dan moet je ook de relatie van die wezen in die stad kunnen incorporeren. Je kunt niet de mens opeens als een wezen sec nemen. Dat is nog altijd de foute denken van de 19e eeuw. Dat wij denken dat wij superieur zijn bijvoorbeeld aan het natuurlijk systeem. Dat is niet waar. Wij horen erbij. Er is geen mens die de natuur ordenen kan. De natuur ordent. En wij volgen. Hier staat u ook met de moeilijkheid natuurlijk dat die tuin op 5, 6, 7 punten door dit verkeer doorsneden wordt gewoon. En direct als je die gevarenzone door bent, dan gaat hij weer verdichten. En dan ziet u hier het effect. De ideeën van Leroy om met puin groenversjenningszone te lezen, die door de natuur zelfs onderhouden worden, spreekt bestuurders wel aan. Het sluit mooi om bij het rapport van de Club van Rome en het levert bovenop een mooie bezuinigingspost op. Ook in Ljout, Grains, Brussel, Berlijn en Parijs wordt Leroy vregen om tuinen te ontwikkelen. Dit is de week Leonborg in Grains. Hier ging Leroy weer een stapje verder. De hele wenweek wordt never zien ideeën online. En de bewoners zelfs mij bepalen wat ze willen.
U bent hier nou midden in dat gebied bezig, maar waar woont u nou zelf? Ik woon daar, op dat hoekje. Dan bent u een aardig eind van uw eigen tuin afgeraakt, hè, zo langzamerhand. Nou ja, god, we hebben eigenlijk geen grenzen, hè. Je hebt een, nou ja, hoe noem je dat, een juridische tuin. Die is dan, denk ik, 50 vierkante meter. En de rest is openbaar. Dat is niet van jou eigenlijk en ook niet. Nou, in feite wel, want het is, een openbare tuin is van iedereen. En in dit gebied mag je je energie kwijt. De meeste projecten krijgen net de tijd die het Leroy nodig had en verdwijnen onder het geweld van de gemeentelijke plantsoenendiensten. Ook het Grenzenproject helpt het net en wordt net zien hier stilijn door wethouder Iepke Gietema. Het heeft iets opgeleverd waar we als gemeente ook behoorlijk van geleerd hebben. Bij ook de aanleg van de rest van onze groengebieden en plantsoenen. Alleen het is mooi geweest. Je kreeg een situatie waar ja, zo langzamerhand bijna sprake was van een vrijplaats. In die zin dat overal in deze gemeente voor bouwwerk helemaal een bouwvergunning nodig is. En ieder burger daar, laten we zeggen, via de daarvoor uitgestippelde wegen bezwaar tegen kan maken. En hier dreigt een aantal dingen te gebeuren. En zijn ook al min of meer gebeurd. Waarbij bouwwerken geplaatst zijn uit gelden die voor onderhoud dus bestemd waren. Met een soort tot een windmolens en dat soort zaken toe. Zonder de daarvoor geëikte kanalen te bewandelen. Dat werd toch een beetje te gek. Het is ook Groningen, dat gebied. En dat betekent dat een aantal regels die voor de stad gelden ook voor dat gebied zouden moeten gaan. Ze kunnen wel zeggen, ja, we houden ermee op. Maar het is tot de vraag of je met ongelooflijke hoeveelheden werklozen, met een ongelooflijke hoeveelheid concentratie van creativiteit in de stad, of het niet veel zinvoller zou zijn om juist deze dingen te ontwikkelen. En dat vragen ze wel in het buitenland, hè? Dat is wel zo. Omdat het buitenland, u weet dat het buitenland al ontzettend veel projecten op touw zijn aan voorbeeld van wat hier gebeurd is. De basisontwikkeling die heeft zich inmiddels uitgezaaid over de grenzen. Maar daar komen nu de vragen, ja, daar gaan de burgers straks niet worden. Ze worden te zelfstandig en liever heeft men dat niet. Geen één stad op de hele wereld wil dat met mensen doen. Punt uit, vooral. Parijs niet, waar ik gepraat heb, nee, non, jamais. Wij de stad maakt. En waarom willen ze het niet, denkt u? Ja, dat heb ik je nou, dat ga ik wel eens een keer uitleggen. Omdat de economie eraan verdienen wil. De economie heeft het belang op die steden, op die ontwikkelingen gezet. En wie daartussen loopt met een ander systeem waar niet aan verdiend wordt, wegwezen. Hè. Dat ding met 3 mm verkeerd, die moet weg. Deze moet aansluiten op die. Die straks naar die kant, die gaat naar die kant. En er wordt precies gebouwd. Maar deze ligt een beetje in de weg. Dus we moeten dat ding een paar millimeter verschuiven en dan ben ik er. Waar ik nu mee bezig ben, is gebaseerd gedeeltelijk op wat ik met die tuinen geleerd heb. Nou gaat hij. Maar aan de hand van wat ik met die tuinen deed, ontstond tenslotte het idee, het moet veel verder gaan dan tuinen. Daar kom ik niet meer weg. Om volslijn onafhankelijk van oerheden werkje te kennen, schaft Leroy in de buurt van Moldam 2 hectare gijsland aan. Bij langs de Roon een strookje bosk. Hier krijgt de tijd de romte en riep het stadig het idee van de eco-kathedraal. Omdat je veel gras hebt en al de bomen hebt uitgezet, dan begin ik dus tussen een terrein dat gras als het ware via die takken te onderdrukken. Dus je maakt eigenlijk door die opstapeling zo van dit over dat gras heen, maak je hier eigenlijk voorwaarden die heel anders gaan worden als over een aantal meters verderop, waar het gras dus gewoon gras blijft. Uiteindelijk komt er, als je zo door blijft gaan, gaat het hele land tenslotte, want het heeft een vrij goede vruchtbaarheid, loopt het hele land tenslotte zoals ieder grasland uit naar een bos toe. Met alle tussenstaten die dat bos kenmerken. Cultuur, natuur, fusie. Het is de eerste keer in de geschiedenis
A, dat er helemaal zo gewerkt wordt. Zonder plattegrond enzovoort op hectares. Zodat cultuur en natuur in een fusie eindeloos samenwerken. Kijk, we hebben op het ogenblik de 5e nota voor de ruimtelijke ordening. En die heeft gezegd, hier komen de steden. Daar komt de ecologische hoofdstructuur. Dat is geen fusie, daar ligt de hoofdstructuur en daar ligt de stad. En tussen die twee, om die aan elkaar te smeden, kan op het snijpunt of op de overgang een ecokathedraal ontstaan. Dat wil zeggen dat het netwerk van de ecokathedraal gaat de stad in. En het netwerk gaat zich verenigen ecologisch met de ecologische hoofdstructuur. Zodat je van deze twee units, waarmee we de volgende 1000 jaar moeten werken, een fusiesysteem gaan bouwen. Dit wagentje is normaal gesproken is het binnen 4, 5 uur alles verdwenen. Ligt er niks meer. Is het ingebouwd. Dus elke wagen die als het ware gebracht wordt is eigenlijk ook met zwaardere dingen binnen 6 uur is hij verdwenen. Kijk, het probleem is, dit moet precies daar tegenaan lopen. Dat wordt 1 ronde, meters hoog. En dit moet kloppen, maar die lag me in de weg. Maar nou niet meer. Maar nou ben ik erbij. Zo. Door de groei van de economie en de snelheid waarmee alles geproduceerd moet worden, is er een systeem aan de gang dat de mens met de natuurlijke aanleg van de tijd als een organisme te beleven, de mens kan dat niet meer volgen. De snelheid van de economie verplettert als het ware het natuurlijke proces zoals het altijd gegaan heeft. Die twee die maken een gewoon kortsluiting. En de bedoeling van mijn werk in Wildam is eigenlijk om te proberen of dat weer samen kan gaan lopen. Zo. Exact. Hè. Jongen. Dat werk, lijkt kinderlijk, is ontzettend moeilijk. Wat op die vensterbank staat, heeft me 15 jaar gekost om het te maken. Kan alleen gemaakt worden als ik 3000 stukken kristal om me heen heb. Ik kan een complexiteit bouwen als ik 2000 of 10 tonnen materiaal krijg. En niet 5 tegeltjes voor een grindpad. Er is geen enkele moeheid. Over 10 wagens komen 100 of 1000. Het is. Voor mij staat die weg open naar eindeloosheid en er is niemand meer die daar een barrière voor zet. En er is ook niemand meer die zegt, nou bent u klaar, ga dan maar lekker zitten kijken of zo.
Om het proces van de eco-kathedraal op langere termijn in te horen, rucht het Leroy de stichting Tijd op. Die moet zijn filosofie verder uitdragen. De stichting is ook het contactpunt van mensen die in de rin van de tijd door het project inspireren binnen. Er worden excursies op touw zetten, lezingen houden en boeken uitjoen. De stichting begeleidt ook het opknappen van de Kennedy-lijnen. En Leroy krijgt help bij het bouwen van de eco-kathedraal. Je zal dat ronde ding even moeten kantelen en die andere moet je ook wegkantelen. De skare volgelingen groeit stadig terug en kunsters en wetenschappers komen vanuit de hele wereld naar Moldam. Ik als Janos Kopandi van de Bauhaus-universiteit in Weimar, die het zo fascineerde rekken terug de eco-kathedraal dat er die in het lespakket opgenomen had. Die Faszination ist ein Zusammenspiel vom Bauen, von Pflanzen, von Tieren, von Zeit, von Aktivitäten, von alle Lebewesen. Und es ist nicht mehr allein der einmalige erste Eindruck. Ik vanuit Japan had altijd een bulte belangstelling voor het werk van Leroy West. De verneemde architecte en Buto-donsores Moeno Wakamatsu kwam zelfs speciaal voor de 80ste jaar van Leroy vanuit New York naar Moldam om daar een voorstelling te gaan. Last year I danced here and it's a very special place for me. One thing is you can only know when you're here, and something about the way of the place, the concept of him about the place is similar to how I work, which is you do just enough to let nature appear for itself rather than you try to make something or to produce something to express yourself. And one thing is to become one with the place so that the dance is coming out of the place rather than coming out of thinking. And I feel in this kind of place I like to do as little as possible so that the people can see the place rather than me. Wir leben in einer Welt, wo Energie immer gesagt wird, dass es viel kostet und nicht unendlich ist. Und darum ist die grundsätzliche Bedeutung davon, dass wir parallel zu bestehenden städtebaulichen und planerischen Situationen die Möglichkeit geben müssen, als Antwort, als Symbiose mit den Menschen, die Zeit und Interesse haben, dass sie selbst an der Entwicklung ihres Milieus in Städten arbeiten im Sinne einer Bereicherung. Das ist das Wesen des ökokathedralen Denkens. Alle werklozen die er bij duizenden uitgegooid worden, die kunt u niet terugzetten in dat systeem waarin ze geproduceerd worden. Er zal dus een ander systeem moeten zijn om dergelijke fouten van het grote systeem op te kunnen vangen en zeggen, nou neem die werklozen of andere mensen, die kunnen tijdelijk in een heel ander systeem in een stad bezig zijn. Maar nu hebben ze gezegd, en dat was een econoom in 1935, een Engelse econoom, die zei, nou ja, die werklozen is dood eenvoudig, dat lossen we heel makkelijk op. Toen zei ik, hoe lossen we dat dan op? Hij zei, die geven we gewoon geld. Dus een econoom zegt, je geeft die mensen geld en het probleem is opgelost. Nou, dat is natuurlijk een onzinnige uitspraak, want het kost alleen maar duur en je hebt er niks aan. Maar die mensen zijn niet geholpen. En het systeem is ook niet geholpen. In de natuur wordt het zo gezegd dat alle werk die verzet wordt door de energie van dieren, planten enzovoort, dat is allemaal schone energie. En elke machine die elk mens vervangt, levert weer een energieprobleem op. De techniek is in feite begonnen om zware lasten voor mensen, echt zwaar werken, om dat te verlichten. Maar dat is uitgelopen tot allerlei waanzinnige dingen.
Hier verderop zit een vrouw, die heeft het uitgevonden, zo'n stofzuiger, om de blaadjes uit de tuin te laten waaien. En die heeft een heel groot entreepad. En die begint aan het ene einde. En ze ziet ze 1 blaadje liggen, komt met het ding buiten, gaat blazen en dat loeit hier om alles heen. En dan kom ik er langs. En eindelijk is ze klaar, het blaadje ligt aan de eind. En ze gaat er binnen, dan komt de windzuig en die blaast het blaadje weer terug. Zij komt weer naar buiten en begint weer. Dat pad van het huis zal schoon zijn, uit! Nou is het toch afgelopen. Ik heb de gewoonte gehad, dat doe ik nou niet meer, maar dat was toen u praatte van natuur inschakelen, uitschakelen. Ik had de gewoonte in Heerenveen, daar werd ik ook bekend. Als ik mensen zag spitten in een tuin, dan stapte ik van mijn fiets af. Ik zeg, zoekt u iets? Bent u iets kwijt? En dan zeggen die mensen, wat bemoeit u zich mee? Ik zeg, kan ik u helpen? Nee, het moet gespit worden. Ik zeg, heb u het scheppingsverhaal gelezen? Heeft onze lieve Heer de aarde eerst helemaal gespit? Als u echt de aarde wil gebruiken in de functie wat die aarde doet, moet u met technische middelen daarvan afblijven. Wereldwijd kan iedere stad beslissen dat 1% van dat oppervlak vrijgegeven wordt of in een andere zin zich ontwikkelt als de hele stad. Dan kan de stad beschouwd worden als een symbiotisch systeem. Er is een stad die werkt op economisch systeem. Er komt een ander systeem bezig wat ook die economie nodig heeft. En die 1% plus die 99%, daar heb je de ene en de ander, die werken samen. En daarom ben ik voorstander van het bouwen van symbiotische wereldsteden. Symbiose is niet als ik met mijn buurman, die naast me woont, samenwerken omdat we er allebei voordeel van hebben. Dat wordt gezegd. Symbiose is dat één van de beide partijen niet zelfstandig kan leven en verbonden aan een ander systeem zijn hele leven door moet brengen, zoals schimmels, om te kunnen leven. Dat is symbiose. Dus een levensvoorwaardelijke verbinding die niet verbroken mag worden. De natuur, zeggen de mensen, dat is mooi. Ik zeg, oh, is dat zo? Is dat zo? De natuur is elke dag moord en brand, dat dieren elkaar vermoorden onder uw ogen. Maar u kijkt naar bloemetjes zeker? Onder andere. Maar bloemetjes zijn geen processen, zijn tijdelijke dingen. Dat is toch ook een proces, of niet? Nee, nee. Die bloemetjes... Van blinken en verzinken. Zeg maar, opgaan, blinken en verzinken, dat heb ik gezegd. Dat heb je mooi overgenomen. Dat is om aan te tonen dat processen weggaan. Hier gebeuren qua de natuur zoveel dingen die nooit iemand gesnapt heeft. Omdat niemand de processen volgt. Iedereen die loopt plantennamen op te noemen. Dat doe jij toch ook niet in de stad? Jij loopt toch ook niet, dat is Jansen, dat is Pietersen, dat is die. En die Pietersen is familie van die familie en die komt daar weg en die komt... Ik kan je doodgooien met Latijnse namen. Daar schiet je geen bal mee op. Dat lijkt heel interessant. Maar je hebt niks gezegd. Ik ga vragen waarom loopt Pietersen daar en waarom loopt die andere daar? Ja, dat weten we niet. Nee, we weten zoveel niet, hè? Niks. Niks. Daar kan ik een heel programma mee voeren. Met het begrip, wat weten wij eigenlijk? Eigenlijk.